Mensen, het gaat even fout. Het gaat even fout. Is gewoon jullie links. Gewoon je eigen links, hè? Oh, don't drink and drive. Niet volgen dus. Ja? Links is links, rechts is er. Top, top. Is iedereen er klaar voor? Laat je horen! Let op, iedereen doet mee. Wij doen het voor. En jullie doen het na mensen. Onderbrenging. Hey, samen, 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 naar links, naar rechts, naar voren, iedereen, abultakula, onder benita, takine bojao, I told I Naar links,